Neiging. Vanwaar mijn neiging moeilijk te doen? Ik schiet er zelden iets mee op, dus bijster logisch lijkt het niet. De absurde uitingen in ons idioom, de zelfdestructieve gewoontes van mensen, het vraagteken boven mijn hoofd. Een precaire, doch stille balans. Het vraagteken boven mijn hoofd. De zelfdestructieve gewoontes van mensen. De absurde uitingen in ons idioom. Bijster logisch is het niet. Ik schiet er zelden iets mee op, dus vanwaar mijn neiging moeilijk te doen.